Ik ben maar rakelsbliede dat ik hier vanavond ben, want er gaat niks aan mijn keer of ik ga hier niet best. Ik heb toch een trammeland gehad vandaag. In de allereerste plaats moet ik Tines wegbrengen. Tines die zullen met vakantie en zegt tegen mij, ben jij mee hier met de trein af? Ik zeg, nou, dan gaan we klaar. Ken je Tines? Tines is mijn kameraad, joh. Tines die zegt altijd tegen mij, jij proot de vlug af. Ik zeg, maar jij doet net tegenovergestelde. Jij doet te langzaam. Hij zegt, nee, zeg, hij te vlug proot. Hij zegt, dan kun je mij het lang niet zo gauw volgen. Je kunt veel beter langzaam proot. Wij flitten zomaar ook met bij het mooie stadmest in de stad, hè. En dat Tines dan langzaam praat, trekt de mij er al die heen. Wij lopen zo mooi door de stad en de kuien en dan zegt Tines zo ineens. Hij zegt, hap, zeg, mooi Duits kijken. Hij zegt, wat mooi meid. Ik zeg, waar dan? Hij zegt, net bochien. Hij zegt, mooi, kijk op zeggen. Wat mooi, spatauto. Ik zeg, waar dan? Hij zegt, giet lek, zit straat in zeggen. Hij zegt, op jou zeggen, mooi Duits kijken. Ik zeg, ach man, ik zie het wel. Hij zegt, voor te rap je er dan mee zeggen. Ik heb Tines leren kennen in de militaire dienst. Toen waren we allebei bij de parachutespringers, weet je wel. En toen op een goede markt kwam die zo'n hoge mieter van de militaire dienst. Die komt bij ons de kamer op. Hij zegt, ik moet 12 vrijwilligers hebben zeggen voor het parachutespringen. Hij zegt, maar dan gaan we vandaag met zo'n dunder saillet de lucht in. Hij zegt, op 5000 meter hoogte. Hij zegt, en dan trekken wij een loekie los. Hij zegt, en dan spring je eruit. Hij zegt, vrijwilligers voor. Nou, 10 haren zo. Maar ik moet er 12 hebben. Hij zegt, af, wat denk je ervan? Doe je ook met? Ik zeg, ja, dat is te zeggen mooi, zeggen er ook bij. Hij zegt, en 10 zie je dat is te mooi, zeggen, goed zo. Denk je nou, dat er ook maar bij. En fijn, we kreupen in zo'n dunne siet. Kregen zo'n pakje op een nek. Regen voor de bus. Toen zei die kerel, hij zegt 5000 meter hoger. Hij daar zit, dan giet loekie los. Hij zegt, dan spring je eruit. Telt tot 10 zeggen. Trek je aan het ketting en zeggen, en dan giet de parachute los. En fijn, wij 5000 meter de lucht in. Loekie ging los. En ik ga eruit. Aan het ketting getrokken en poet, daar hangt hij. En we moesten landen, precies in het Maningenveld, hè. Maar het dik stuk wind toen dreef hij mal achter. Ik kwam terecht precies aan de kant van het Oranjeknop. En ik zit net zo'n beetje van de schrik bij te komen. En zo ineens een klap op het water. En een plons. En dat duurde even en er komt kop met vloer. Die ene kroes komt boven. Hij zegt, 10. Zegt. En dat is Tines. En die heb ik vanmorgen dan op de trein gebracht. Die gaat weer in zijn vakantieverblijf voor 6 weken op staatskosten en Venhuizen. Vanmiddag ben ik nog met alle Gerrit voor het kantoorgerecht geweest. En Gerrit is hartstikke doof. Hij zei, dan moet jij maar even met opzeggen, dan moet maar wat vertalen, dan kun je met wat verduidelijken. Zeggen, nou, dan zal ik met gaan. Maar Gerrit die had herbelsverbod op land wat niet mag. Wegens de wet van de aardappelmoeheid, weet je wel. En wij komt door in het gerechtsgebouw. Een kerel rechts en een kerel links. Ja, die ene was rechter. Hij zegt tegen Gerrit, hij zegt, u heeft aardappelsverbod, zeg op land dat moe is. Uw aardappels zijn moe. Wat zeggen ze, Gerrit? Hij zegt, je herbels die bent moe. Hij zegt, zeg maar aan de lucht. Gerrit zegt tegen mij, hij zegt, mijn herbels ben niet moe, zeggen, die staat mooi rechtop te kijken, maar mijn haven, zeggen, die ligt plat in de grond, die is wabbelen. Enfin, die rechter die mogen niet veel te rammeland met. Hij zegt, 5 man nees. Ik zeg tegen Gerrit, je hebt 5 man nees. Kan me niks schelen, zeg ik, kan dat niet scheurvloog. En vanavond, toen was ik net zo'n beetje aan het scheren en aan het wassen en aan het douchen, maar die werd wel een beetje helemaal op het plaat van z'n allen. En wie komt eraan? Hendrik.
Henrik, dat is mijn buurman. De pet op de ogen, de oren, een grote rode buzzel aan mijn kop met knuppen erbovenop. En beste bult aan de wangen. Zeg, gut tegen Henrik, wat heet dat? Hij zegt, hoe wat? Zeg, ik heb zoal een gruwelijkst in de koers. Hij zegt, zou je wel even met willen in de tandarts? Ik zeg, man, ik kan niet wachten, jongen. Ik zeg, moet vanavond naar Westerburg. Hij zegt, ja, jongen, dan moet de burg maar overgaan. Zeg, ik moet even met. Nou ja, nou weet ik niet dat je Henrik kent, maar Henrik, dat is een gruwelijke beste kerel, hè. Oh, die Henrik, die heeft zoveel vandaan erover, hè. Hij heeft flink jou een vrouw met een kind laten zitten. In de bussen van Dwingel en Diever. Ja, die heeft veel vandaan erover. En ach, nou, doe dat maar. Ik denk, dan moet ik maar even met, hè. En ik kom bij die tandarts. En ik de strikken van de pet af en de petten met er niet af, weet je wel. En jij doet de mond maar zo. Maar Henrik die zag in ogen van het instrumentarium van die dokter af, hè. En hij pakte er een klein label niet. En het was net als Henrik dacht, er kan weinig met gebeuren, hè. Zij doet de mond maar zo. Nou, Henrik de mond, een klein stukje lus. Dokter, er was met haar label niet in aan het treuren. Hij zei, nou zeggen, die is ontstoken, zeggen, die moeten we er zo even uittrekken zonder verdoven. Ham! Henrik de mond dicht en niet weer lust te krijgen, hè. En die dokter die pakt de tang en hij zegt, doe de mond maar eens even op. Maar zo zat Henrik, hè. Ik zeg, moet de mond even lus doen, jongens. Zeg, anders kan die dokter hem ja niet trekken. Maar er was geen roerigheid in de kring, hè. En ik loer er ook even in een ronde. Die dokter heeft met in een spuit liggen met zo'n lange nalen eraan. Ik zeg, nou dokter, nu moet je opletten, er nog iets gebeuren. Ik zeg van ja, dan moet je trekken. En ik geef die Henrik een prikker zo net, weet je wat. Oh, zeg, hups, die dokter erbij. Kozenroet. Ik zeg, nou, je hebt een droed, Henrik. Hij zegt, ja, maar als ik weet naar heb zeggen dat ik hier de wortels kan voelen, ga ik nooit los trekken. Maar dat vind ik, nu ben ik hier dan toch. En dan zou dat nou wel beginnen met het programma, als het ware, hè. Schredi die zegt, hij begint te kletsen, zeggen, dan doe het maar over jezelf. Arger door de mij ook niet zo gauw. Ik ben vroeger goed klein begonnen. Goed, wat was ik klein. Toen de ooievaar mij uit de weg laten vallen heeft, hè, kon ik wel in het sigarenkistje van 100. En als er nog één vogel is die ik niet lieten mag, dan is die ooievaar. Maar als ze bij 3 uur verder uit de weg laten vallen, had ik vandaag inderdaad dik in de zenden zitten. Maar mijn vader die moeder was nog wat wies met mij. En toen zijn nummer was van zo'n jaar of 5, 5:15 om die slag. Ik loop ook wat bij huis te rommel. Ik doe daar is niks. Toen zei mijn vader, die zegt, ik koop je fietsje, zeggen, dan gaat men in de school kunnen mooi vlot leren. En dat is gebeurd. Ik kreeg een klein fietsje, heb ik de bovenop, trappen zelf maar. En met noodgang op de school aan, hè. Draai de hoek zo van het schoolplein op en wie kreeg voor het vooruit? Hoe is juffrouw, hè. En ik dacht, nee, hol maar kom, maar ja, het was al te laat, hè. Holder de bolder en dan rolde je van de fiets af, hè. Ach, lieverd, zei juffrouw, of viel je van de fiets af? Ik zeg, nee, zo stap ik altijd al, waar juffrouw. Schat van juffrouw. Oh, wat een lieve juffrouw. Ik 3 op je in de klas zie. Nee, niet ha. Dat was niet omdat ik zo dom was, maar ik vond zo'n schat van juffrouw, hè. Toen mij zorgheid van ons af had de overwupte te kwamen de meester te zitten. Die man die was 2 meter en 5 centimeter steilweg de lucht in. Hem trek ik nooit opmeten, maar dat was ook een heel trein. En dan had een geweldig dik hoofd, hè. En dikke snor, hè, midden onder de neus. Die man die had ook een hele officiële naam. Die heette van Johannes Nicodemus Sudde. Maar die vrouw die sneed er al die aanwezigheden een stuk af en die noemde hem gewoon Wegmans. En dan flikten wij de dikke snorren erbij aan en dat was een snorrenmans. Die snorrenmans, die heeft mij nooit lief. Ik hoefde maar 1 keer truim uit te kijken en dan heb ik ben aan voor strafregels, hè. En fijn op een goede dag, we hadden de les van snorrenmans. Hij ging voor hoe staan, hij zegt, er wordt vandaag eruit, is te van je gevergd zeggen. Schoolinspecteur die komt. En dan wil ik in het werk geen fouten zien zeggen. We beginnen zeggen met vermenigvuldigings. Ik denk, daar heet gemiet er al, hè. En we begonnen met de vermenigvuldigings en weer goed wel aan de gang. Kom de schoolinspecteur aan. Oh, wat een klein mannetje. Maar al groot als snorrenman zo was, het boel als ik net mee zeg. Hartelijk welkom. Als u de les wil overnemen, zeggen, dan mag dat. Nou, dat wil mannetje wat. Hij zegt, wie het werk al weet zeggen, maar bij mij komt, zal ik nakijken. Nou, dat duurde maar even. Plops, mans de bank uit. Nou, gekeken.
2 volt erin. Woep, zeggen de wijngoed. Ook nog gekeken. Ook 2 volt erin, hè. Hij zei, jij hebt nog gekeken. Ik zei, wie zegt dat? Hij zei, dat zeg ik. Ik zeg, maar hoe kun je dat bij? Hij zei, nou zeg je hebt precies dezelfde volt als je buurman. Ik zei, nou, dat maakt nog niks uit. We zitten toch ook allebei bij dezelfde meester.